Wat is er toch onder, wat is er aan de hand? De ring in de schleier over het ganze land. De tijd is veranderd, hoe komt weer naartoe? Wir fragen uns, wo wundert aber du? Want de tijd der is niet echt ideaal, alsof het nooit meer beter kan. En iedere dag dan hören wir het journaal waar ik ook niet vrolijk van. En nu, en nu, en nu, en nu, hoe wordt de tijd ons nu naartoe? En nu heb ik geen gezeur, want het is hier steeds verleuren. En nu, de vastelavond trekt ons toe, wat nu geen goed verdiener is, probeer ik altijd optimistisch. En gaan we weer aan, de Tschechische, ja, mooi, goed zo, kom hier weer mee. En dat het niet altijd zo wie